En aan het einde van de show was er nog ruimte voor een emotionele, maar vreugdevolle aankondiging. Ik wil terug naar papa en mam. Terug naar de familie, terug naar mijn vrienden. Samen met Suus, en met Kees en met Olle. Ja, ik was even niet meer zingen en niet meer praten. Wie zegt het eigenlijk als ze dan zoiets iets dicht persoonlijk raakt en dan toch door moest? Dat vind ik altijd heel moeilijk. Ik dacht vroeger altijd, doe je kninkjes. Dat vind ik heel zielig. Dus ik dacht, oh nee, dat moet ik weer even serieus zien. En dan kom ik goed. Nee, maar het is echt heel knap. Ja, echt nee, maar de zaal heeft me waanzinnig geholpen. En ik was echt overmand. Ja. Ik kom eindelijk echt terug naar het zingen! Laatst vergroot, heen vertrokken en zoveel van plan.